krankzinnige pauze. MCM Business Solutions will strengthen the group dynamic. MCM, Gesundheitsmutuell. Iedereen komt als je Leo doet. Al 80 jaar jouw krankzinnige pauze. Personne ne résiste à l'appel de Léo. Ta pousse barrée depuis 80 ans. Door muren, met de kop, tegen netten en tranen. Voor geluk. Win jouw deel van 1 miljoen euro. Iedereen komt als je Leo doet. Al 80 jaar jouw krankzinnige pauze. Cheers to the awkward moments and the ones you didn't see coming. Iedereen komt als je Leo doet. Al 80 jaar jouw krankzinnige pauze.